Lokwenske, ereburger van Achtkarspelen. Ja, dank u wel. Ja, nee, hartstikke leuk en speciaal. En, nou ja, ik ben blij, maar ik ben een grutskop. Ja, mooi dat dat kan. Ja. Hare kiet Pieter Wening is tijdens de profronde in Serhuisterveen uitroepen tot ereburger van de gemeente Achtkarspelen. Uit handen van burgemeester Oebele Brouwer kreeg Wening een erepenning en een sjoegschrift. Het baden tijdens zijn laatste officiële profwedstrijd. Mem Anneke Wening skeert de 39e profronde vanwege het afscheid van haar zoon uiteen. Ja, ik wist gewoon dat het mijn laatste werd, dus dat maakt het wel een beetje speciaal. Maar nou ja, ik had er net nerveus van, dus zei ik vind gewoon, ja, sinds ik hier ben geniet ik er gewoon van. Nee, hartstikke leuk. Ja, het is die laatste koers. Dus hier is al jij er kunnen van ik stap je. Nou mochten ze nog een Moskowtje, ja, mijn koers, nou even in de kapgroep zitten zelfs. Hoe zit maar de fotjes? Nou ja, ik had net meer de conditie van vorig jaar, zeg maar. Maar de dagen dat ik genoteerd heb, fiets ik nog regelmatig. Dus 2 uur aan mij fietsen, hiermee wel lukt dat ik het een beetje efficiënt doe, zeg maar. Ik heb me net ten alle tijden maar demareren op de voorrijden. Maar als ik me zo'n beetje wat efficiënter riet, dan kan ik zijn criterium nog wel uitrijden, zeg maar. Dat hier nog wel kan.